Ben je van plan om een inbouw-wc te plaatsen, maar je weet niet hoe dat moet? Vandaag ga ik je laten zien hoe je dat professioneel kunt plaatsen. En ik laat je ook zien wanneer de afvoer niet helemaal juist op de juiste positie komt, hoe je dat kan oplossen. Dus laten we gelijk beginnen. Er heeft hier eerst gewoon een normale wc gezeten en je ziet deze gat is te ver naar voren, terwijl mijn inbouwframe hier komt. En mijn afvoer heb ik het liefst dat die hier in het hoek uitkomt of hier in het midden. Dus wat we nu gaan doen, we gaan dit uithakken en we gaan nieuwe aansluiting erop plaatsen met PVC, zodat we er hier uitkomen. Laten we beginnen. I feel the love, the light is coming from above. To be truthful, I can't get enough. Nou, de bedoeling is om de afvoer hier te krijgen, dus ik ga de afvoer hier doorzagen en dan gebruik ik 2 keer 45 graden bochten, zodat ik hier in het hart van de wc uitkom. Zo, dan ga ik nu de frame plaatsen. Als je de frame gaat plaatsen, dan is het natuurlijk zeer belangrijk dat je de hartafstand van je afvoer op de juiste hoogte houdt. Wat is de hartafstand en wat is de hoogte die je nodig hebt? De hartafstand betekent gewoon de midden van je afvoer. Als je hem 23 centimeter hard houdt vanaf de afgewerkte vloer, dan komt je wc op een standaard hoogte van 40 centimeter, zonder bril. Je kan ook de meterpijl gebruiken, die wordt aangegeven ook altijd op de frame. Hier is die hierop aangegeven. Dit betekent als je precies 1 meter mee tot aan de afgewerkte vloer, dan komt je wc, je zithoogte op 40 centimeter. Nou, stel voor dat je zegt, joh, ik ben lang of ik wil een seniorenpot plaatsen, dus ik wil hem 3 centimeter of 4 centimeter hoger houden. Wat doe je dan? Dus dan doe je 1 meter plus 4, dan wordt het 1 meter 4, dat betekent dat je wc-pot 4 centimeter hoog komt. Maar stel voor dat is hier, heb ik ook te maken met de hoogte van de vloer. Ik weet dus dat de vloer hier ongeveer 3 centimeter hoger komt. Dus dan doe ik hem op 1 meter 3 plus de hoogte van de wc die ik wil hebben. Ik wil de wc hier 5 centimeter hebben. Dat betekent 3 plus 4 is 8. 8, dus ik doe ik op 1 meter 8. Of, wat ik altijd fijn vind om uit te rekenen, is vanaf de hartafvoer. Dus 23 plus 8, dus dan komt hij op 31 centimeter van de onafgewerkte vloer. Als dadelijk getegeld wordt, dan komt hij natuurlijk 45 centimeter hoogte. I feel the love, the light is coming from above. To be truthful, I can't get enough. En dan moet je natuurlijk wel het hart van je muurtje berekenen. Bij de inbouwframe wordt altijd een verloop gegeven. Dit vaak verloop je van 110 naar 90. De aansluitbocht is altijd 90 mm en de afvoer is natuurlijk 110. Stel dat je 125 uit de vloer komt, dan moet je een ander verloop hebben. En let even erop, dit zwarte kunststof is niet verlijmbaar. Dit is PE, dat kan je niet verlijmen. Dat kan je alleen maar via een manchet verbinden of je moet het spiegellassen. Ik heb de vloer opnieuw uitgerekend. De vloer komt 2 centimeter hoger. De klant wil hier de wc 5 centimeter hoger hebben. Dat betekent 2 plus 5 is 7 en de meterpaal is 1 meter, dus 1 meter 7 van de onafgewerkte vloer. Ik kom nu op 1 meter 6, dus ik moet hem 1 centimeter hoger zetten. Abdul. Ja, oké. Waar je ook even rekening mee moet houden, is dat hij haaks moet lopen met de muur. Dus als je de frame plaatst, dat hij hiermee haaks loopt. En dat is wat wij ook gaan doen. Met een winkelhaak of een haakse tegel kan je inbouwframe haaks op de muur zetten. Teken de gaten af en boor ze met 10 mm en zet de frame vast. Als je een water vast hebt gesteld, dan kun je deze vastboren. Boor een beetje schuin, zodat het makkelijker is voor je om aan te draaien.
Wat ik ook wel eens doe is dat ik eerst een rachel of een 2 in 3'tje erachter schroef. En dan zet ik deze erop. Dan, het voordeel daarvan is dat het makkelijk is voor jou om de plaat aan de bovenkant vast te schroeven. Alleen in dit geval wil ik de wc's zo dicht mogelijk op de muur hebben. Dus ik heb die ruimte niet voor een rachel. Vandaar dat ik het zo heb gedaan. Op de kunststof pootjes kun je de bovenplaat vastschroeven. En deze poutjes zijn om de speling eruit te halen. Beide kanten waterpas stellen altijd. Met de inbussleutel kun je de inbouwframe waterpas stellen. 15,5. 15,5. Nou, dat is perfect, jongens. Dit is het kraantje wat erbij wordt geleverd. En die schroeven we daarop. Wat heb ik gedaan? Ik heb hier een schroefbus erop gezet, verlopend naar Henko 16 mm. Zodat ik met de buis verder kan gaan. Deze gaan we zo op het bak aansluiten. Dan wordt er ook een moertje bij geleverd. En deze kunststof moertje is om aan de bak vast te klemmen. Deze gaat hierop. Kijk, de kraantje naar binnen. En de moertje zetten we vast aan de binnenkant. En jongens, even een belangrijk dingetje. Dit hoeven we niet te verpakken met pakkingsmateriaal. Er zit een O-ringetje in. Die zorgt voor de waterafdichting. Handvast is meer dan voldoende. Je hoeft het niet met een waterpomptang aan te draaien. Want deze moer zorgt er alleen voor dat deze niet eruit schiet. Want dat O-ringetje die zorgt ervoor dat het waterdicht is. Dan kun je nu de waterleiding aansluiten. Zeer belangrijke punt, de waterleiding van de stortbak altijd heel goed beugelen. Want heel vaak wordt dat vergeten en wanneer de bak het water afsluit, krijg je tikkend geluid, een klappend geluid. Monteer de sparingsklos en de sparingsklos klikken op deze punten. Het is een kliksysteem. Nu weet jij hoe je een inbouw-wc professioneel kunt monteren. Dus pak je gereedschap en je koffie en ga je gang. Ik laat je nu een versnelde versie zien hoe je een inbouwplaat kunt monteren. Wil je hierover meer weten? Laat het weten in de comment en ik hou daar rekening mee. Op de hoeken breng kimband aan om de hoek te verstevigen. Dit helpt ook tegen uitzetting en scheurvormingen in de hoeken. Vind je deze video leuk? Geef dan een dikke duim omhoog. En ben je nog geen abonnee? Abonneer op mijn kanaal, dan blijf je op de hoogte. Voor nu, bedankt voor het kijken en tot de volgende keer.